hebben een stukje eend, lekker gegaard op 63 graden. Daarbij gemabreerd met stukjes paddenstoel. Met daarbij een rolletje gemaakt van spitskool en een emulsie van vadova. Saus geïnfuseerd met mobiles. En dat allemaal in 1 uur tijd. 1 uur, ja. Dat is een pittige klus, of zeg je, ja, ik had nog wel 5 minuten speling? Nou, ik denk dat het belangrijk is om op zo'n moment dat je te horen krijgt, je hebt 1 uur, dat je niet te veel gekke frats gaat uithalen. Dus dat je vooral blijft focussen op de dingen die je weet. Rodney, we hebben 1 ronde achter de rug. Wat zijn de eerste ervaringen tot nu toe? Ja, leuk. 2 kandidaten, 2 verschillende borden, 2 verschillende stijlen, andere apparatuur gebruikt, ingrediënten, alles uiteindelijk hetzelfde, maar toch 2 compleet andere dingen geproefd en, qua technieken en vooral de bereiding. Waarom vinden jullie dat als Hanos van belang om hier op zo'n wedstrijd partner te zijn? Nou ja, sowieso hebben we al een band met jullie, met Chapeau, en we hebben een band met de BBB. We dragen de horeca sowieso een warm hart toe in deze regio. De BBB draagt een warm hart toe. Het is belangrijk dat er toch een goede horecabeurs in de regio plaatsvindt. En dit soort wedstrijden met jong talent, wat je hier ziet koken, is natuurlijk fantastisch. Ja. Je hebt onder andere voor de wijn-spijs combinatie moeten zorgen. Ja, normaal ga je dat met je team doen en proeven. Hoe heb je dat nu op zo'n korte tijd? Hoe heb je dat aangepakt? Nou, ik ben eerst van tevoren gaan kijken welke wijnen hebben we überhaupt. Ja. Toen heb ik even opgeschreven wat ik over de wijnen wist, waar ze goed bij passen. Ja. Toen ben ik vervolgens met mijn collega die heeft gekookt, enorm lekker trouwens, ben ik een beetje gaan proeven. Wat voor een unieke smaak had hij nou? Hij had lekker aard. En echt het wild van die ene eend mooi gecombineerd, een beetje zoet van de pompoen. En toen ben ik eigenlijk op een hele mooie krachtige wijn die goed bij het wild en bij het lekker aards paste. Dat is geen andere wijn-spijskeuze van belang, maar normaal ga je daar dagen, weken met je team voor zitten, proeven met de chef. Ja, hier hebben de jonge talenten daar eigenlijk maar een half uur of een uurtje de tijd voor. Hoe pakken ze dat dan aan? Ja, dat vind ik ook heel knap, want degene die onze tafelgastheer was, die had echt 2 flessen wijn gekozen waarvan hij dacht van nou, uitgaande van de duivenworst weten we dat het rood vlees is. Dus we moeten daar een rode wijn bij gaan schenken. Hij had 2 keuzes gemaakt, heeft hij de goede keuze voor zijn kok gemaakt. Hè? Want Van Beluga had een hele andere saus. Dus allebei hadden ze wel dezelfde ingrediënten, maar een hele andere saus. En wat ons betreft vond ik dat echt knap van hem, dat hij gekozen heeft voor de Vacqueyras en niet voor de Pinot Noir.